goede actie van Luis Brogno naar de ruimte. Moet hij altijd Louis, Saint-Louis bedienen. Met de linker Saint-Louis kruisen richting verre hoek, zou je dan denken. Maar dan wordt hij net nog genoeg gehinderd door Federico Vega. Daar is Holzhauser. Holzhauser wil gaan scoren. Dan wordt door belet door Perdikizi. Het is Tissou Dali die u daar ziet. Die erin komt. Die dus Dylan Saint-Louis komt aflossen. De Koekenstad. Het is een man met een goede actie. Die in die 1-op-1 wel wat kan uitrichten. Dan zijn ze meteen. Beerschot in de aanvangsfase van die tweede helft. En dan is dat gewoon een wereldgoal. Wat een binnenkomer is me dat ongelooflijk. Tarik Tissou Dali waren nog even zijn cv aan het opzommen. En dan doet hij dit. Ja, als we nog eens ooit een compilatie maken van de 10 of de 11 beste doelpunten van het seizoen, dan gaat deze er sowieso in zitten. Wat een klasse goal van Tissou Dali. Meteen met snelheid, met Krinta. Met veel passie zich naar voren getorpedeerd. Tuma, dat is een goede bal. En daar is de nieuwe man. Haugemoed gaan gelijkstellen. En Van Hamel komt goed. Kordaat tussen beiden. Obisi. Voetje ervoor, Kevin Kies. Obisi haalt het. Obisi op de achterlijn. Dit is toch dramatisch. Ja, dit is een slechte bal hoor. Moet hij meer mee doen. Tabeko moet hier lanceren. Verber. Daar zit wat in natuurlijk. Verber kan Haugen gaan voor het doel zetten. Haugen gaat gelijk maken voor Union. En dit is ja, de perfecte omschakeling. En dan zullen ze terugdenken aan die bal die Obisi achteruit trok. De 45. Gaf het balbezit weg. En dan gaat het om de details, zeggen ze altijd.